We hebben natuurlijk besloten dat we in Amsterdam blijven, dus dat betekent dat wij op zoek zijn naar een huis. Good morning! Wij staan op het punt om de deur uit te gaan. We gaan namelijk naar plek met dubbel L. En dat is heel chill, want dat is eigenlijk een soort van strand in eigen stad. Dus je hoeft dan niet helemaal naar Zandvoort te rijden, maar gewoon hier in Noord ga je met een pontje. En dan heb je een super chill, ja, een soort van spot met ook allemaal, weet je wel, van die strandstoelen en gewoon zo'n hele lekkere vibe. En daar gaan we weer editen. Ja, we moeten gewoon zoveel editen, dus we dachten, het is 30 graden, waarom niet dan in de zon? En heel leuk, we hebben net een pakketje binnengekregen, dus die ga ik even laten zien. Kijk, dit hebben we binnengekregen. Design the life you love. Dat is van Joe en Judy. Oh my god, die ligt wel in je keel. Ja, heel irritant. Laten we het eens even openmaken. Kijk, dit is het merk. Joe en Judy. Oh, het is wel heel cute. Ingepakt met al die dingetjes. Dat is een kaart, denk ik. Kijk. Dit is... Dat is het. This is the beginning of anything you want. Nou, een heel fijn workbook. Wat chill. De agenda. Oh, het is een soort ziek grote agenda. Dit is wel heel handig voor ons, Fiet. Ja. Om daar allemaal dingen in op te schrijven. Kunnen hebben een soort gezamenlijke agenda. Vertel jij eens even wat leuks over jouw outfitje. Ik heb een truitje aan van Bershka. Bikini van Triangle. Shortje van Brandy Melville en schoenen van Amoda, Adidas. Woo! En sokken van de H&M. Ik heb een truitje van Forever 21 aan. Een shortje van Monkey en die heeft ook allemaal van die lieve details. Hier een zonnetje. En dan hier een wolkje met regen. En hier een regenboog en een ster. En dan de schoenen hebben we van Amoda, Adidas. En de pet, straight from New York. We staan achter centraal bij het pontje. Ja. Er stond net dat we 20 minuten moeten wachten, maar hij is er opeens al. Het blijft toch altijd leuk om met het pontje te gaan. Vooral als het mooi weer is, als het regent is het kut. Maar ik vind het pontje altijd leuk. Ja, het is heeft wel wat leuks. Behalve in Want de winter. Je elke dag doen. Ja. Dat we het twee keer per jaar doen. Ja, we doen het twee keer per jaar, dus mooi weer, dat wij ervan genieten. We zitten heerlijk nog steeds bij plek. En het is zo lekker weer. En het is nu, hoe laat is het nu? 6:30. Ja, en we hebben echt gewoon de hele dag gewoon geëdit. Dus we zijn ook gewoon lekker productief bezig geweest. En superleuk, ik heb niet gefilmd. Maar ik heb vandaag mijn eerste training bij Rocycle gehad. En het was echt vet leuk. Ik mocht ook voor het eerst dan op die fiets zitten. Met waar de leraar altijd zit. En het was zo cool. En ik heb dan zo helemaal zo'n headset om. En toen moest ik al twee nummers doen alsof ik aan het lesgeven was. En het was zo leuk. Ik heb er zoveel zin in. We zijn even aan het wachten op het pontje. Het is golden hour. Ja. Sunset. We zitten hier een beetje terug. Ja. Nog steeds niet wat we gaan doen. En waarschijnlijk gaan we gewoon de Jordaan in fietsen. En dan kijken of we iets leuks vinden. Ja, we moeten ook sowieso even nog avondeten. Ja. We zijn niet geëindigd midden in de Jordaan. We fietsen er wel daarnet doorheen. Het was geweldig, maar overal zo druk. Dus ja, we gaan weer naar Morgan & Max. En we zitten daar nu. We hebben net ons eten gekregen. Ik heb de burrata en ik de kokkies.
Heerlijk gegeten, jongens. En we zaten net een beetje te kletsen. Want we hebben natuurlijk besloten dat we hier in New York blijven. In Amsterdam blijven. Excusez-moi. Ja, je hebt die New York pet op. Ja. Daarom raak je helemaal in de war, denk ik. Nee, we hebben natuurlijk besloten dat we in Amsterdam blijven. Dus dat betekent dat wij op zoek zijn naar een huis. En we hebben nu een huis. En dat hebben wij tot en met half oktober. Ja. En dan... Ja, we zitten natuurlijk nu al na te denken, oh, waar willen we wonen, waar gaan we kijken en... Ik zou wel heel graag in de Jordaan willen wonen. Ja, ja, ik ook. Dat lijkt me zo te gek. Oud-West lijkt me ook heel leuk. Ja, want Oud-West is dan denk ik meer affordable. Ja. Dan de Jordaan. Ja, en dan zit je praktisch om de hoek van de Jordaan, dus dat vind ik prima. Maar de pijp, ja, dat vind ik ook leuk. Daar heb ik al heel lang gewoond, vroeger. Maar ik wil liever, denk ik, in Oud-West wonen dan de pijp. Ja? Ja, ja, ik ook. Nee, ik eigenlijk, ja. Ja, ik weet niet. Leukere mensen heb ik dan het idee. Ja, ik ken ook heel veel mensen die daar wonen, dus dat lijkt me dan ook wel gezellig. Ja, het is nog best lastig, want wij, ja, we hebben natuurlijk half oktober het appartement, maar we gaan ook alweer half oktober naar New York. Dan zijn we dus daar 10 dagen. En dan eigenlijk per 1 november zoeken we wat. Ja, dat lijkt nog heel ver weg, want het is nu natuurlijk, ja, bijna half september. Maar dat is echt, nou ja, zo onmogelijk. Zo snel. En we gaan geen huis kopen. Nee. We gaan een huis huren. Ja, ik zag allemaal comments van, oh, leuk dat jullie een huis gaan kopen. Nou, nee, jongens. I wish. I wish. Nee, ja, dat kan niet. Maar ja, als jullie mijn tips hebben. Altijd wel. Ja, ik denk dat wij nog even lekker hier gaan kletsen. En dan gaan we zo weer richting de Nieuwmarkt. Lekker bij papa slapen. Ik kan niet zo hard. Want ik heb 70 kilo op mijn bagagedrager. We zitten op de fiets op weg naar huis. En het is levensgevaarlijk wat ik doe. Maar ik doe het toch. Ik heb alles over voor de vlog, jongens. Het is inmiddels al 11 uur. En dan denk je, 11 uur, dat is helemaal niet zo laat. Maar dat is wel laat, want morgen hebben wij een hele drukke dag. Dus we moeten gewoon op tijd gaan pitten. En daarom ga ik ook nu de vlog afsluiten, jongens. Ik hoop dat jullie het een leuke vlog vonden. Vergeet je vooral niet te abonneren, te commenten, te liken. En dan zien we je morgen met een nieuwe vlog.